Dit is een Alco 2200 takkenversnipperaar of hakselaar. Ik heb hem gekocht op Marktplaats voor 3 tientjes en het is niet moeders mooiste meer, maar het is wel echt een zwaar degelijk ding. De messen moeten duidelijk geslepen worden en dus moet dit geheel uit elkaar. Dit is een inbus, dat ging vrij makkelijk los. Dan haal je deze losse componenten eraf en dan pak je het middelste mes, die kun je aan 2 kanten makkelijk zelf slijpen. Deze schijf nog. Dit is een, ik weet niet of dit origineel zo hoort, maar het zit. En dan komt deze schijf, die ook niet super strak zit, maar die schijf komt los. En hier zitten 2 messen op. En deze kant, daar is altijd duidelijk mee gehakseld. Zo bot als het maar kan. Maar het heeft 2 scherpe zijden. Want je kunt het mes omdraaien. En die voelen nog scherp, echt scherp aan. Dus die moeten omgedraaid worden. Alleen, ja, deze zitten er waarschijnlijk al 20 jaar in, die schroeven. Dus die ga ik nu losmaken met een slagschroevendraaier. Deze even goed vastklemmen. Zo. Slagschroevendraaier. Hier heb je een R en een L. Hier een pijltje links. Hij moet linksom. Even kijken. Zorg dat de groef goed is schoongemaakt. Ik heb zelf altijd een oude spaak met een scherpe punt eraan. En daarmee heb ik eerst deze gleuf goed schoongemaakt. Dan erin zetten. Een beetje naar beneden en een beetje naar links duwen. Dan niet op je hand slaan. Deze zit heel vast. Nou, ik heb een vulblokje met een beetje uitsparing voor de bout gevonden. Zo. Nog een keer vastklemmen. Nou, daar gaat hij weer. Nou dan, dit was de boosdoener, maar hij is heel gebleven en hij is eruit. Dus ze zijn er nu allemaal uit. Eens kijken of ik een close-up kan laten zien. Dit is helemaal afgerond. Als je naar deze kijkt, deze heeft echt een strakke lijn, een scherpe lijn. Die kant gaat straks naar voren wijzen, maar ook deze kan nog wel iets scherper. Dan hebben we deze jongen nog. Die gaan we ook mooi scherp maken. Samen met deze. Trouwens een tip,
Ik had hem gekocht en ik had trechter, dit ding, die had ik eraf gehaald. En ik dacht, oh, doet die motor het eigenlijk wel? Dus ik die motor aansluiten met mijn haspeltje. En hier is de aan-uitschakelaar. Er gebeurde niks. En dan, toen kwam ik erachter van, oh verrek, misschien is dit dan wel een soort beveiliging. Want hiermee zet je de kap vast. Dus je zet de kap erop en dan moet je deze er zo indraaien. En die zal vast een of andere veiligheidspin of zo die daar zit of zo indrukken. Maar ik had dus het ding erin gedraaid en hij ging nog niet aan. Uiteindelijk heb ik die hele trechter erop gemonteerd. Toen opnieuw geprobeerd. Toen deed hij het. Dus nou ja, ik ben blij dat hij het doet. Hier kun je nog even zien aan die vier. Ik denk dat daar de motor aan hangt. En de behuizing, zeg maar deze kunststof kap, die zit ook nog met 1, 2, 3, 4 schroeven vast. Ja, of ik die er ooit nog uit krijg, geen idee. Misschien ga ik het proberen, misschien laat ik het ook wel zo. Goed, ik ga de boel scherp maken en weer in elkaar zetten. Ik heb hier een heel klein wetsteentje met een grove kant en een wat minder grove kant. Kwestie van het nat maken en dan eroverheen. Dit is de kant die al scherp was, maar ik haal de roest eraf. En je ziet ook hoe die in de fabriek is geslepen. Dus langs een steen of zo gegaan, met allemaal van dat soort streepjes. En die wil ik langs de snijkant eraf hebben. Nou, dat begint er al aardig op te lijken. Nou, dit is al een stuk beter. Oké, dan gaan we deze maar eens doen. Nou, deze twee die zijn geslepen. Deze is ook geslepen. Misschien niet perfect, maar scherp genoeg. Deze messenset, zeg maar, die pakt alle takjes die van bovenaf komen. En van bovenaf kunnen alleen de dunne takjes naar binnen. En de zijinvoer, daar mag maximaal 35 mm naar binnen. En daar
daar komen volgens mij deze jongens van pas. Die snijden dat gedeelte kapot. Het enige wat nog moet gebeuren is al die schroefjes die zo vreselijk vast zaten. Die moet ik even langs een draadborstel halen. Dat doe ik als volgt. Ik heb zo'n setje gekocht, volgens mij bij de Action. Allemaal verschillende maten van die draadborstels. En nou, pak een schroefje. Nee, je ziet wel, roestig, draad is roestig. Gewoon bij het puntje beet houden. Even een stukje verder draaien. Hier nog een beetje. Nou, dan is in ieder geval de onderkant weer mooi glimmend. Nou, de draad nog. Even omdraaien. Nou, is die redelijk. Nou, dat ziet er best aardig uit, toch? Ik heb de schroeven er weer handvast ingezet. Maar je wil niet dat je mesjes los gaan zitten. Dus krijgen ze nog een klap. Die er even onder. Een beetje steun. Oren dicht. Zo. Gaat de boel weer in elkaar. Nou. Hoe zit het ook alweer? De messen. Vulring. Andere messen. Klemstuk. En dan deze. Zo.
Zo ziet het eruit na de eerste hakselbeurt. Het is mooi fijn spul. Het zou goed moeten composteren. In ieder geval is er een stuk minder ruimte in de groencontainer, mocht ik het niet als compost willen omzetten. Zo, operatie geslaagd. Bedankt voor het kijken.